Welkom, Klaas Agricola, burgemeester van de gemeente Dantebediel. We zitten hier in de centrale hal van het gemeentehuis. Het ziet er hier geweldig gezellig uit. Het is donker, de meesten die binnen een huis. En we gaan hier een bijzonder gesprek. Ja, in de donkere dagen voor kerst, dat is een mooie site, hè? Ja, absoluut. Ja. Een beetje een orenvorm van een nieuwjaarstoespraak. We doen dat op deze manier. Een podcast, een videocast, dat is maar hoe het besjost. We weten nou nog net hoe de feestdagen precies verinnen zullen. Maar als u ze eens even meeneemt, hoe verinnen de feestdagen in Huizen Agricola eigenlijk? Nou ja, die verinnen in familiesfeer. De band komt thuis, eerste Christdag. En maar is Paak en Beppe zitten, want we zijn vriend hier, dus ik Paak en Beppe voor de eerste keer. Nou, dat is ik een aardigheid, dat Lisa Famke. En ik begin nog wat te praten. Maar in ieder geval, de band die komt thuis en we eten jongens maar elkaar splogen sliepen. En dan gaan ze de oren daar, gaan ze weer naar de squaanavond daar. En wij gaan naar mijn huid en mijn squaan en ik bedoel zusters en zwagers en squaanzusters. Dus echt het ben echt familiedag. Ja. Echt familiefeest, ja. Dat is natuurlijk hartstikke mooi. Je bent sinds 2000 burgemeester van de gemeente Dantebediel. Er is een nieuwe periode die komt erom, daar komen we straks nog even op bij waarom. Had ik zei Zielintje die zijn haar van in 2023 dan hadden we een podcast. Hoe modern is Klaas Agricola eigenlijk? Heeft u dan toch van dat hier ik wel toch? Ja, zo wat is modern? Hè? De tijd houdt geen skoft, er zijn altijd nieuwe ontwikkelingen en dat is goed ik. En je moet ook altijd van nieuwe ontwikkelingen instingen. En op technologisch gebied is er natuurlijk een heel soort gebeurd. En qua werking is ook een soort gebeurd, maar namelijk ook nog een heel soort mensen thuiswerken. En dat heeft zich jaren ziek alweer. Dus wat dat is continu in beweging. Maar ben ik een uitgesproken moderne man? Nee. Ik houd echt van tradities en normen en waarden. Ik vind het wel belangrijk dat je investeert met voor nieuwe ontwikkelingen en voor modern werken. En dat mag ik wel eens het oors wijzen, dat mag ik wel eens boete lijntjes zeg ik. Maar in ieder geval, ik denk in kansen en mogelijkheden. Want onmogelijkheden en bedreigingen zijn er genoeg. Ja, die zijn er absoluut. Bist u dan ook een man die wil zeggen van nou, ik pak je even een thuiswerkdijk, krijg als de meesten hier in het gemeentehuis? Nee, het is van, ik ben een man, ik moet tussen de meesten zitten. En ik zit, iedere dag zit ik altijd op het gemeentehuis, of ik met een afspraak boeten door heb, boeten de provincie. Maar men kan me vaak iedere dag op wel momenten vinden dat je op het gemeentehuis bent. Ja, dat is mooi. En midden tussen de meesten. Dat is denk ik de taak van een burgemeester. Hè? Wie nemen dit op voor de feestdagen? Begin van hier wordt het uitgestuurd via verschillende kanalen. Begin januari is echt het begin van het nieuwe gemeente Dantebediel. Weer terug als zelfstandige gemeente. Ben je er klaar voor? Wij zijn er klaar voor. En die zei, dat wil net zeggen dat alles het eerste hier vlekkeloos verinnen zal. Maar we hebben nieuwe mensen, we krijgen een 100-tal mensen ongeveer van wat eerst. Maar ik heb er alle vertrouwen in dat het goed komt. De sfeer is heel goed, want er zijn al nieuwe mensen weer aan het werk. 8 januari dan starten we hier mooi een ontbijt voor alle mensen. Maar in ieder geval, de sfeer is goed. Ik heb er alle vertrouwen in. Maar nogmaals, er zal ik denk fout gaan. En op zich vind ik het niet erg. In die zin van dat mensen er maar van leren. Ik lees echt dat je Dantebediel, die is heel mooi in de berichtgeving van wie bent eigenzinnig, daadkrachtig, ondernemend en altijd ambitieus. Hè? Dat is een beetje, want dat is Dantebediel. Dat zijn een paar termen die erbij staan. Kun je dat dus nader uitleggen wat het eigenzinnige is of het daadkrachtige van Dantebediel? Nou, we doen het op uw manier en die ik wat past hier bij de woorden. Hè? Het is van de woorden ben ik oors als oors. En net verkeerd, alleen nog maar goed. En daarom, wat ik zei, kleur je maar eens boeten de rijntjes. Zoek naar mogelijkheden en kansen. En daar zet ik ambitie bij. Want als de ambitie fut is, dan is de geest ik fut. Dus je moet de ambitie hebben, je moet de doelen hebben, je moet werken, maar steeds op de horizon. Want wij zijn een onderneming, wij zijn een bedrijf als gemeente en een bedrijf die goed is in dienstverlening. Dus die dienstverlening naar je burgers, daar ben je voor. En dat ben je op een zo goed mogelijke manier doen. Ja, en dat doe je daadkrachtig, dat doe je met mij kwarte lijn. Kwarte lijnen en integraal geerwerk je met elkaar. Net eilandjes, die met elkaar staan we onderlaten. En met elkaar hebben we zien dat we er het beste van maken. Ja.
dat is dan de periode die eraan aankomt, hè, als zelfstandig Dantemediel. Los van de gemeente waar je lang bij samenwerken had, met geerwerken had, mag ik eigenlijk zeggen. Als burgemeester had het helemaal meemaken, zeg maar. Hè, als die geerwerking, nou dan wel los. Als dan weer omschost op de Arende 6 hier, ben er dan een aantal dingen, hè, die periode als burgemeester, ben er dan dingen die heel bot bibelen binnen? Nou, in die zin, het wie een nieuw construct, want in die zin van, wij hebben helemaal geen ambtenaars in Tjeest. Wij betalen een deel van de organisatiekosten om wat eerst en daarvoor doen zij de ziensvliegneus. Er gaan een soort dingen goed, maar er gaan ook een soort zaken, dat gaan dus net nooit zin. En dat heeft vooral te maken met die slagkracht. En snel acteren en er snel bovenop zitten. Meestal hebben we al die hun best dient, maar in ieder geval, we zitten wel in een situatie waar beide gemeenten zijn van, nou dit is net wat we ervan verwachten hebben. Nee. En daarom heb ik in gezamenlijke besluiten, we gaan uit elkaar. En dat is dan het ambtelijke verhaal, het bedrijfsverhaal. Maar als persoon, Klaas Agricola, als burgemeester, ben er dan ook dingen die bibelen binnen in de persoonlijke sfeer, met meesken of situaties, west op weeromsjo's van hey, dat voel ik wel heel mooi, dat we een blied gebeuren of dat we misschien wat minder mooi. Nou, ik heb hier de oude om de saus in een hele mooie tijd gehad. En ik heb een heel soort mooie dingen mee maken. Want ik ben al je mooie mensen hier. Emotionele mensen met hart op de tong, ze zeggen wat ze denken. En daardoor heb ik hele mooie gesprekken. En ik ga een soort op fiets en dan praat ik maar een soort mensen onderwijs. Jij een heel soort, want mensen vertellen je ook een heel soort. En, maar deze ding en de paardendagen en kerbietshitten en al die bezoekjes aan het bruidsparen, prachtig. Maar je kom ik bij mensen niet iets onoverkomelijks mee maken, een stergeval. En dan ben je heel oren bezoeken, maar die ben ik heel erg waardevol. En je probeert er van beschutting te wijzen van de mensen die het betreft. Nou, en verder natuurlijk, we hebben die coronatijd meemaken en dat ik een kleurloos bestaan, want je kon je kant uit. Dat geldt voor alle mensen, dat geldt voor mij, in mijn ambt als burgemeester ik. En daarnaast, heb ik wel wekkerlijnd, met name van het drugsgebruik hier onder de jeugd hier in deze gemeente. En wist wat is, je gunt iedereen een goede toekomst. En vooral die jonge mensen. En het drugsgebruik wordt wat onderschat, ik terug ouders, wat het maar bij hen doet. Ja, want dat is op zich wel interessant als je dat noemt, want dit is net in de eerste podcast. We hadden nog penose op het platteland, waar ik een rol in hier. Daar gaat het juist hoe dit onderwerp, het gebruik van drugsmiddelen in deze omkrieten, zeg maar. Daar had ik wel uitspraken in. Ben er ook wel uitspraken bij West van 80, nou dat hier ik misschien beter net deze kind. Nee, alle uitspraken die dienen, ik heb signed in die podcast Toekeroe Tocht. En daar heb ik reacties op gekregen. Ik van collega's en zijn nou klaar. Heeft er negatieve reacties op hand. En ik heb geen enkele negatieve reactie erop hand. Wat meestal worst zien zijn, joh, wien wel duidelijk. Ja. Nou, en maar s'nachts weer wichtig. Onderwerpen moet je net maar mooi in de molen praten. Nee, en ik zie altijd als het roer haast dat het rekt ik echt, hè? Het is echt een zwaar. Nou, het niet om meesken, het niet om toekomst van meesken. En je gunt iedereen een goede toekomst. Ja, absoluut. En natuurlijk ook in de gemeente, want die heeft een naar je toekomst. En dan hebben we dit, hè? Dus dat verhaal, dat ben verdrietige verhaal, dat ben mooie verhaal bij. Maar een van de dingen die ik even op kunnen halen, ik het zeker even nog hebben wil, dat is natuurlijk de nieuwe Bennenburgermaster van Dantemediel. Want dat ben weer hele mooie nijsbericht. Ja, het is net het landelijke nijcellen. Ja. Het Jeugdjournaal heeft hier op bezoek geweest. En waarom het Jeugdjournaal hier geweest? Arjen is de eerste kinderburgemeester in Nederland, die komt van speciaal onderwijs. En wij hebben er bewust voor gekozen, en met name uw presidium, ik, dat ben dus de fractievoorzitters van uw gemeente hier, hebben het met name onderhouden van, jou dit soort bij ik een kans. En daarom ben we dus begonnen met Arjen in van speciaal onderwijs. Ja. En ik ben op een maar Arjen op paard geweest. Ja, en hoe is dat? Nou, je ziet de jongen niet. Ja. Nou, en dat is, ik denk, die komen vreemd te oer, maar dat hindert niks. En die zegt van, ik ga zien Arjen zijn, ik ben bij die, en die zegt van, ik hou die wel in de gaten, maar in ieder geval, let het hoe die hinder komen. Ja.
Dantemadiel, landelijk in het Nijs, in het Jeugdjournaal, fantastisch mooi item. Hoe aandacht hier je me sowieso net te klaren, Dantemadiel. En dan noem ik de Dantemadiel, de letters die zie je in de achtergrond. Ja, je naam is, ik weet niet wat er gebeurd is, maar volgens mij in heel Nederland Dantemadiel, met name ik de Dantemadiel, vacatures, 60 volgens mij moesten opvuld worden en meer dan 1000 reacties. Meer dan 1000 reacties en net alleen nog hier in de provincie, maar ik moet een provincie, hoe hen dat van elkaar kregen. En dat is ook leuk, ik ben gefeliciteerd door collega's van mij, die zeiden nou Klaas, van hartelijk gefeliciteerd. Nou, ik zei ja, maar ik ben net jullie. Nee, maar Jim heeft uw beste man van die uitdeling binnenhellen. Ja. Ik vind het jammer dat hij vergiet, maar ja, hij bent niet in de gemeente, ik snap het wel. Ja. Dus wat dat betreft, je merkt en ik kan alles, ik van mijn collega's van de gemeente in Friesland, het waar dus die gunt. Ja. Ja, dus maar het is wel een stukje PR wat heel positief is natuurlijk. Hè? Het is een mooi verhaal en ja, elk bedrijf in Nederland had te kampen met arbeidskracht tekorten, laat ik het maar even zo zeggen. Het is het krapte op de arbeidsmarkt. En dan bij hem zoveel mensen die solliciteren. Dat is natuurlijk geweldig. Helemaal mooi en die plakken ben ik al opvult en die mensen in al onder de slag. Dus dat is natuurlijk helemaal super. Ja, dat jou ik bekend niet, maar ik heb begrepen dat je ooit nog eens in de race was als beste burgemeester van de wereld. Ja, hoe zit dat eigenlijk? Ja, tot mijn verrassing. Ik wou een keer op mijn bel door een vriend van mij, die zei, die zit in de Telegraaf. Ik zie in de Telegraaf. Ja, en ze had die nomineerd als de beste burgemeester van de wereld. Of ze wilden die nomineren, ook snap ik eerst, maar er is een krant op Helly. Nou ja, dat had natuurlijk een hele golf van publiciteit, jongens, maar ik heb altijd gezegd van, ja, het ging omdat wij de minste coronabesmettingen hadden en toen op dat moment nog geen stergeval, maar toen heb ik gezegd, dat is net het verdienste van mij, dat is het verdienste van ons allen hier. Ja. Dit binnen wij in de waarden, ze gaan in de waarden maar elkaar om. Dus wat dat dan gaat, het is, ik wou het op de voorgrond zetten, maar het wie geen verdienste van mij. Dus normale gang van zaken eigenlijk. Ik had mijn glimlach genomen, ik zei van, die zei van, het zet dus gemeente een mooie plakkaat. Ja. Nou ja, en dan het vertrouwen was kriegers, natuurlijk van de Rieën, van de meesten, om een nieuwe periode van 6 jaar om te gaan. Dat vertrouwen, daar doet ik wel iets mee, denk ik. Zeker, en die zit dus net vanzelfsprekend. We spreken dat je een 6 jaar weer een herbeneming krijgt. Er zijn in de landen genoeg burgemeesters, werd dan in je termijn de gemeente Rieën zei, wij hebben behoefte aan een andere burgemeester. Maar in ieder geval, er ben met de herinstallatie mooie woorden sprutsen. Nou, en daar ben ik zelf wel een beetje stil van. Die zin van, ja, je hebt bij spreken toch voldoen aan de verwachtingen. En in ieder geval de wijze waar ik op inhoud jou om in ambt wordt waardeerd. Niet alleen door de leden van de gemeente, maar ook door de bevolking hier in deze gemeente. Ja, ik lees dat het rekken die ik echt. Het emotioneert echt, denk ik, hè? Dat vertrouwen wat er dan is. Ja, die zit van wat dat betreft. Het is, en wat dat betreft, ik ben een gevoelsmens. En dat zulke mooie woorden uitsprutsen worden, ja, dan doet het wat mooi ook. Ja. Dan die nieuwe gemeente, of nieuwe gemeente, eigenlijk is de oude gemeente, maar je weer mooi trouw, staat je met al die zelfstandig, Lietse gemeente. Dat betekent kwartelien, daar hier krijg ik al even over, hè, kwartelijntjes. Is dat soms echt lastig, kwartelijntjes, dat iedereen zo goed kist? Nou, dat liep het misschien wel zo, maar door die kwartelijntjes, kinst de meesten, wist hoe die verbanden in elkaar zitten en ik kan die juist helpen. Ja. Dus ik zie het net als een nadeel. Ik vind het belangrijk dat wij als gemeentebestuur laagdrempelig binnen. Dat wij benaderbaar binnen en dat mensen bespreken us er altijd aanspreken kunnen. En er zit net voor niks op uw website, staan alle telefoonnummers van uw wethouders. Ja, gewoon te bellen. En dat schuift ik haast net in de landen. Dus een burger kan gewoon bespreken het 06-nummer van een wethouder bellen en hij krijgt hem aan de lijn of hij werd weer rondbellen. Ja. En dus wethouder ging jongens, ik wil naar de plaatselijke belangenvergadering heen. En wat op grote gemeenten, ja, dan werkt het tot oors. Ja, en dan wordt waarschijnlijk dat is een Lietse gemeente. Nee, het is kijk wat de commissaris heel mooi zei, we zijn een relatief Lietse gemeente. Ja. Want er zijn nog gemeenten die volle minten in wennis hebben als Dantemadiel. Ja, en de Grutte doet er ook net aan, denk ik, in die zin. Dan hebben we het mooie dingen, hè, positieve dingen. Bennenbargenmaster, de Dantemadiel, Protemeesken, nieuwe organisatie. Zo zei ze, jaloerse blikken vanuit alle hoeken, want het gebeurt hier. En dan zitten we zo richting de feestdagen en ze stieren ik op de tafel.
dan het olieballenverhaal. Dat weet toch wel even weer wat oors. Ja, dat heeft het landelijke nijs ik helpen. Had het landelijke nijs Hè? ook hellen, ja. En die is van, wat dat betreft, ja, je kunt er heel soort vervinnen, maar het is een afspraak die de coalitiepartijen maken hebben. Men hecht hier zeer aan de snijn, en in ieder geval sinds jaren en dag is de snijn, wie spreken binnen winkels hier dicht. Nou valt het is daar op een snijn. Ja. Ja, en dan kan er geen oliebal gekocht worden. En dat vinden een soort mensen jammer, dat snap ik. Maar in ieder geval, het is een afspraak die de politiek maken heeft. En in ieder geval, en die afspraak hebben ze in stand houden. En punt, zo zei ze. Ja. Ja. Lijst er net wekker van, krijg zei ze wel op een keer van, ja, daar lees ik dan wel eens wekker van. En dan ben ik eigenlijk wel nieuwsgierig van, als burgemeester van een gemeente, ja, leidt de burgemeester wel eens wekker en waarvan dan? Ben dat zwargen of is soms ook van puur van blijdschap denken, goh, ik kan haast niet sliepen, zo mooi is dit. Waar leidt Klaas Agricola wel eens wekker van? Nou, ik heb wekker gelegd met name in de hele coronaperiode. En vooral toen ik begon te knippen. Ja. En de vaccinatiegraad hier heel leeg weer. En ik heb een vrouw die werkt in het ziekenhuis. En die kwam ik maar de verhaal thuis. En met name, die is toen vooral in het begin ik machteloos. En de stjerende meesten ik onder een hand bij. En er komt een dubbel aan. Ja. En ik hier in deze gemeente ben ik in families bij meesten verstond. En dat is gewoon erg. In Dat die is zin wel van, een, want ieder mensenleven is waardevol. Ja, dus dat is wel, dat zei je van, hey, ja, dat ben dan de momenten, daar ga ik dan wel even wekker van lijn. En iets positiefs, dan sta je van, nou, die koek haast net van sliepen, zo mooi vond ik dat. Nou, dat is nou genieten, hè? Ja. Dat binnen de paardendagen, dat binnen de mooie gesprekken op het dorpsfeesten, dat binnen gesprekken die je hebt met mensen die een huwelijksjubileum hebben. En ik de onverwachte gesprekjes die je onderwijs doen. En dan lig je in bed en dan liet je daar nog eens een keer terug in en dan zit ik van, goh, wat ben ik toch een bevoorrecht mens dat ik dit waar mooi. Ja, en dan jou je vrouw een dikke tuut en dan ging je sliep. Ja, Ja. dit is even, Mooi. het is Ja. wat dat betreft, we hebben ik zit wel eens, toen ik wethouder wie het is de mooiste hoenderbaan die er is, maar ja, het is een burgemeester, het is weer wat een orenfunctie, maar je stinkt wel 27 of 7 dagen, 24 uur aan. En je bent er altijd wezen. Ik had je maar vakantie binnen. Dan heb ik altijd de telefoon in de oorslag. Ja. Want als er wat is, dan word je de wijze voor de mensen. Ja, dat is jouw functie. Ja, dan geef ik al een beetje richting het einde van het gesprek. Dat gaat altijd heel hard, maar vol langer maar een gesprek in deze vorm denk ik net wezen. Maar ik ben wel even benijd van die nieuwe periode die er komt. Hè, nog weer zij hier. Stel, hoe zij hier, die begint officieel vind ik een beetje 2024, 2030, dan horen we weer zo'n podcast. Waar zullen we dan maar eens beiden op weer waarom? Ik hoop dat maar een conclusie kunnen van dat het Dansbril als zelfstandige gemeente mijn eigen ambtelijke organisatie dat goed wist is. Dat mensen zeggen van, goh, ze hebben het ondurft. En het blijkt toch dat de relatieve Lietse gemeente heel goed in staat is om een goede dienstverlening te doen aan haar inwoners. Ja. Dus positief. Positief. En maar wel stappen maken, ambitieus, Ja. daadkrachtig. En dat die dingen gerealiseerd binnen. Nou, onder andere bij Spek een multifunctioneel centrum in Veenwouden. We zijn al op achtergrond bezig met het gebeuren in Watersvoort, Driessen, met de squalen. Dus, maar er zijn zoveel dingen die nog op een prem staan, ik op een recreatief gebied. En joh, deze gemeente die heeft zoveel mogelijkheden en kansen. En meer dan we aankennen, maar in ieder geval, ik niet wethouders en de gemeente hier, wij gaan ervoor en we willen zien dat het hier goed wennen, werken en recreëren bloot. Ja. Wat zo is dan, en dat is dat slot, de meesten mij aan willen voor Badschip. De inwoners, maar misschien ook nog de meesten die hier werken in Mijlkoor, het doggen. Wat is die in Badschip? Nou, zoals ik zei, we krijgen steeds met de mensen met burenruzies. En ik zou zeggen, nou, in deze tijd, nee, hier, rijkelijk door de haan, stappers over de daam, zes eens een keer van, joh, het hier oorsmutten, maar praat erover en maakt het weer goed. Wat ik mooi vind zo is, wij willen in die meerskip stingen en we willen graag hoogtepunten mij vieren. En dat kan met muziek, sport, toneelwezen,
Maar wij zijn er graag bij onwijzig. Maar we moeten het wel weten. Ja, je wilt het feestje maar in mei vieren, maar wel op je hechte wijze dat het er is. Ja, en die zegt van wat dat betreft, want we moeten het mooi elkaar doen. En ik, voor het naaien hier, wens ik de mensen natuurlijk eerst een soort zoens. Want ja, soms is het al de belangrijkste. Ja. Maar ik voorspoed en dat we de Marmekoor een mooie informatie Marmekoor. Maar ik wens ik lief elkaar. Ja, nou dat lijkt me een hele mooie woorden om af te sluiten. Dankjewel Klaas, Agricola voor dit gesprek. En waar weet hoe zij zie je doen we dit nog een keer en dan is alles uitkwam. Dankjewel. Oké.